Die weer aan? Oh, maak de moel even schieten. Zo. Zaken. Ja. Ah. Nou, zit zaak in de dozen. Oh, Famke, neem hier. Neem hier. Zit het hier van Famke? Goedemorgen. En een vlag. Een vlag. Goed, op de planning. Zaken zou wij squallen. En ik zal even een spandoek, of tenminste een boertmeidje voor boervrouw. Want die is 24 jaar bij de zaak. En boerman vregen van help. Het slaagt me net met de letters was me helpen. Ik zei ja wist. Dus daar zit ik even mee de waanden. Boukje komt om een bakje koffie. Van een middag met zaken naar de kapper. En we hadden een trampoline binnenkregen. Dus eindelijk hè. Ja. Ja, die oren weer zo super. Dus zetten we de nieuwe trampoline erop. Wat gaat hij? Wat was chillen? Gelukkig, die orenplakkers ben er al wat, hè? Die tattoos? Ja. Ja. Ach nee, tattoos. Oh, wat in mem daar blieb mij. Ben de oren er gelukkig aan en dan had ze de nieuwe voor. Wel leuk, hè? En Joen had ik weer toneeloefeningen. Maar ik zie, nou, mem zei in de vakantie maar zien. Een stukje. In de vakantie maar zien. Oké. Oké. Hey, beginnen squallen. Hey, Wiefke. Ik ga Famke even naar bezitten, hè? Wat is dat, een mooie skommel? Mooie kleintjes voor Poppy. Een slapke, hè? Wat die op? Ja. Ja. Helpen? Ja, zo. Is een mooi slapke om. Zusje, tante die oren spul er een beetje uit. Hel, ja? Ga die maar even mee. Help tante even de rotzooi eruit. Ga eens wat meer rondte. Ga Poppy drinken. Poppy hierin? Zo. En een mooi, ik heb Poppy mijn boordje. Ja, maar een poppen. Zo, mooi boordje. Baby, hè? Moet je drinken, ja? Jouw Poppy met drinken. Oh, orenkant, toch? Ja. Lekker. Die weer aan? Oh, maak de moel even schieten. Zo. Moelen weer mooi schieten. Wat is toen van? Olifant? Oh, en Leeuw? Die had jaren en zaken had die maken, hé. Wat zei de leeuw? Krijgt altijd die? En een olifant, wat zei die? Ja, olifant. Wat vies toch? Oh, een vliegtuig? Shimshin. Mooie auto's, hé. Mag meer ermee. Oh, ja. Zo, nou erboven. Lekker naar Rieden. Trouw de auto maar ons. Broem, broem. Nou, plezier. Tadaa. Nijntje op een boerkerij. Zullen we die lezen? Ja. Ja, joepie. Nijntje is op een boerkerij. Ze sjucht wat wiets en wolligs achter de hekken. Wat zou dat wezen? Oh, ze met Safira. Virus. Dat kriebelt. Safirasje. Hoi, skipkes. Wat zeggen ze de skipkes? Ze is Vira. Is ik lekker zacht? Is ik lekker zacht? Wat zit er in dat hok? Virus, wat zit er in dat hok? Oh. Wat lees je hem nu mooi te geren? Ja, vind je mooi een badje? Hé, Wiefke, dat is de broek echt mooi, hoor. Verwacht als tegen wetter. Verwacht als tegen wetter. Dit is gezellig, Hilda. Ja, man. Ook het de pop nou in de Mexico. Ach, dan is de squad niet. Squad eruit. Zo. Ik heb pop daarin. Hoppatee. Zo, iedereen even uit.
gewoon. Nou, dat past wel, jong. Dit is je grut, hè? Zo, daar je voert in. En daar je voert in. Past dit wel? Oh, te grut. Te grut. Zo. Past net. Nee, ken hem. Zo, Famke lijkt wel lekker te kussen. Ik ga de baby voor mij. En Ildo is er weer al. Die eet lekker de beddenwijn op. Is het lekker, Ildo? Is het lekker? Hoi. En ik zal even met het spandoek / het boert bezig van de boervrouw. Ik hier al een lidstukje in, maar er maakt nog heel wat bij. Let op. Maar ik denk dat Ildo wel even mij. Nou ja, er zit al heel wat op. Maar ik ben al net heel lukt. Ik ben ongeveer op een helte. Dus daar zit ik even mee aan de slag. Ik zal vanmiddag ook nog even op Famke passen. Dus ik ga de kapper van zaken even verzetten naar volgende week. Dan ga ik dan even daar wat meer tijd voor. Het komt net zo correct. En die kapper die vond het prima. Dus dat doen we na je week. Dus ik zal nog even schreeuwen. En dan aan zijn zaken weer uit squallen wij heel. Volgens mij is het zeg maar, de basis is klaar, want eigenlijk alles nog inkleuren. Nou ja, maar we zien hoe ver ik kom. Joke is het 24 uur voor de Rabo in het spier. Voor boeren uit alle streken. Joeg ze tal onhypotheken. Even een korte pauze. Zaak is weer het squallen, jongens. Papi, grote stap. Oh, goed zo. Tja, nee, je trampoline rollen, zaken. Maar we die maar zijn uitpakken, denk ik. Dan maakt de orde eraan. Oh, en dan naai je erop. Zie je shit? Dat geven we nou aan. Ja, die monden ze niet, denk ik. Ja, daar is niks toch? Nou, loop al die dingen er maar aan. Famke, ik help op, Famke springen. Maar als ik wil springen, als er die ronen van haar krijgt er heel te lezen dan, die oude ronen. Dan kun je er net tussen vallen, maar net. Daar maar ik een nee, hè. Die ronen is heel oud, hè. Oh, no. Dit is een veertje. Hier, hè? Ja, dan is de veer, ja. Mis een veer. Dan hebben we wel meer veren. Maar wie moet de eerste naar je ronen? Maar ze daar een veer. Nee, dat is een ronen. Kom springen. Spring, spring. Spring. Goed zo. Wat goed is dit? Een green, hè? Ja, maar ik dacht dat het was zo mooi met yes. Ja! Oh, wow, is green color. Hoe maken we dit online pakken? Zullen we ons eerst orde er even nog halen? Ja. Tja, en naaien, Famke. Nee. Die is mooi. Zullen we eerst die er halen? Hier, hele stuk. Ja. Daar zou ik ook de naaien dus. Daar zit je even. Hey! Jullie! Ah! Daar ben je er. Oh, yes, yes. Ja, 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 ja. Hey, zelfie. Even. Zelfie. Ja. We naaien. Die hoort me nog helemaal keer, hè? Ja. Nou, hoop ik op een goede maand in had, hè? Even shit. Hoe zit het vast? Het liedje eromheen, is het er? Zo. Nou, maar we zien wat die al die vers nog is, zo. Een vers, meidje. Dat is shit. Er zit, hier zit zo'n randje, dan mag ik eromheen. Nee, niet. Zaken nou? Zet hem op, ziet je? Ja. Ziet je maar eens op. Kijk. Waar is het? Dat zijn zaken. Ah! Nou, zit zaken in de dozen. Hier hoor. Tada! Wat van kom ik in de doos? Ja, wat staat er in? Handje. Oh, dat is eerst even net de pettenbottom aandrukken, hè? Nou, waar is Famke nou? Hey! Daar wie Famke. Papa. Zo. Hey, ze kinderen willen erin springen.
Oh, dat wordt wel stikkig, denk ik. Wat ben je nou? Hey! Nou, jou de ben en door zijn ze van mij, Tjern, hè? Hoe hoor je dat? Net steken, meisje, net steken, meisje. Heel wel blij bij. Dat is goed je opvouwt, maar. Oh, Famke, die hier. Die hier, je dat hier van Famke. Dat staat dus hier, hé. Ja. Dit is wel volle betterza, hè? Nee, Ronne zaken. Maar je. Famke, 3 kopen, hè? 3, 2, 1. Oh, boemele, boemele, boem. Ik ben tevreden. En dan is Jimmy Lietse mosje. Heel nou. Is dat nog even lekker waar, hè? Van de mooi het eerst net zo lekker, maar nou wel, hè? Ja, nou wel, hè? Nou, ik ga een schitterende dag gewoon. We zoen eens naar de kapper, die gaan we al zijn volgende week, hè? Die gaan we verzetten. We gaan een nieuwe trampoline door. Yes! En nou ja, ik ga hier nog toneel, dus daar zit ik aan nog even het script nemen. Maar eerst nog even een bakje koffie, lekker boeten en genieten van deze bandjes. Hey, ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw, toen kom heen. En vergeet net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey hoi! Hoi. Doei doei! Doei. Doei. Zeg steeds doei, hé. Doei. Doei. Doei, tot de volgende keer. Oh, zet die nog. Zo.